dit is dik 40 jaar geleden dat deze partij gebeurd is. En deze stijgers die zijn echt onvervangend daar. Daar val ik ook niet in. Er was een keer een passant geweest die hier afstapte. En die met zijn voet door de stijger in stapte. Nou, dat wil je net. Er wordt al goed een week hard werken aan het opknappen van de passantenhaven in Burgum. Wat er nou gebeurt is dat deze stijgers, dus de C en de D stijger, die gaan eraf, helemaal eraf. Die hele walbeskoeien hier langs en hier langs en dit stuk, dat wordt vernaaid. Het is wichtig dat de haven goed onderhouden blijft, want er wordt een soort gebruik van maken. Ja, maar iets van 1600 passanten per jaar, die komen hier dan. Dat zijn dus campers, maar vooral boten. 90% is boord. Ja, en die meesten met wel plakken. Maar wat we hier doen, dat is net voor de passanten. Dit is de plakken van onze vestelisten. Dus meestal nu het is omjouwing, maar die hier een boord is. Dit kost een bezin, maar gelukkig hebben we die. Want we sparen altijd voor dit soort dingen, want we weten dat dit er zit te komen. Hè. We zijn al jarenlang bezig met het staren gewoon elke hier om het water hier iets te renoveren. En daar sparen we voor. En we krijgen een beetje subsidie, 20% van het ministerie. Omdat wij in een bepaalde categorie vallen. En dat is dan ongeveer de BTW die we dan bij krijgen.